Nice Gregis. It's working, boys. I'll go 50 minutes. Sure. Ja, on the ball. Kan niet spelen. Ja, maar hij heeft left now.
Frankie wel niet die dag een beetje ijzer opgaan. Zo heet het radio zo'n keer. Michael White, betul lah. Tua ikon bukan ini nazar sih. Hah? Niks. Hij is wijn. Remind me aan een zombie van wat niet leuk is. Zijn naam is Cheetah. Ik heb nog nooit gehad in zijn leven gespeeld. Die was om Toen waren 6 maanden eerste school. Maar als dit hij foto wat hij van onkant afspeelt. Ja, maar dat is goed. Niks. Niks. Zeker nog eens moet je zien weer veel. En zo, het is goed gaan. Het is goed. Ja. Maar net die was hij. Oh! En daar is het ding wat zo fundamental is niet van laarschool. Dat is mijn grootste probleem met het sokker. Na zaken over paradigmas is dat niet sokker in school en de kinderen verstaan. Want bij alle modellen die ik nu, je moet die al zien school. Dus dat laat, sokker was in dat. Dus dat laat, dan niet hoe dan komt, alle die komt, ik ga. Dan willen we zeggen, dat is de man allemaal, en of jij het is goed. Ja, zeker. Cisco! Hij is goed. Final minutes. Penalty. Allemaal, alle woorden. Ja, wanneer kom ik daar? Maar is wel zat je Jacobs hier en daar die hebben zo. Maar er is not that 3-1. Het is van hier wel eens spelen. En dan die komt doen. It is great. Ah, so great. That's my sorry boys. That's why ball weer out. We are stanza! Up forward! Ah, so Koppie man. Ik weet niet of het druk is. Ik vind zo'n disbandspelers. Kan niet dat doen nu man, waar kom je aan? Toen zien het nooit toen mannen iedere heel met de weerspanning en op volgen. Naka! Ja, dat is het gaat allemaal op en daar gesproken worden man. Zo doet hij vertrouwen aan die van Polen. Deze zijn nooit die mensen die Wat? zal het nooit zijn. Er zijn twee spelers voor ons. Dit ben je deze keer. En dan 3 years new. Toen speelt ze wel een dokter aan. Een dokter naast. Dat is niet. Want hij wil Ja, man! Hij moet los man! Hij is great! En hier die palen van elke penalty dat je voor een seconde weer. En dan als je ziet die doet nog meer te veel. Hoe gaan die rugby spelen? Als je onder druk is, hij dan kan
te kon skop het. Dan klink toe maar die sien het weer. Jy het klaar skiet op die boy kom. Maar ek is blij, hulle het die uitgeleer na die eerste moment. Dus uitval het is een systeem. En as dit ook tegen wat ons die mannen gedoen het, dat ons inderdaad goed zit. Kleine foutjies. Net van die gesels. Ons speel goed speel die leukers. Hy korte mannetjies onderskat. Mijn vraag is, wanneer kom je oefenen? Nee, ik bedoel skoppen. Wanneer kom je skoppen? Oh, ik ken niet die techniek. Hy ken net die tegniek. Hy gaan nooit sien aankom nie wat 'n bal in skopbaan het. Nooit die sien het. Maar sê vir jou, as jy ervaring aan hy fietsie. So sy intelligentie vir onthou waar die boom geskop word. Nou vir wat? Wag julle op die bal. Op wie wag julle? Waar is die bal slientjie? Moest op zijn lijn gebleven. Niet gewaagd, ik ken dat niet. Présent, Leroy!
is toch een lijf voor weer, maar. Maar als je zo'n was, dat al die dingen was stoppen om Ja, zal hij. Die weer mag al eerst van. ja, ik weet niet, maar dat is alles niet. Dat is alles niet. Alles moet uitzoeken. Opkom, ik kan niet raak, zomaar niet. Laat dan wat, Joman, jammer! Nee, Joman, jammer! Jammer, Joman! Nee, is zo goed. Vooruit, kom aan! Van daaruit! Doe die bal van daaruit, kom! Van daaruit, kom! Zij is wel eens een snelle niet. Als je niet dat ze zo volle die paard gaan Was one time, eh? Wow, hoor, zeg maar harder, man. Als wat paarden zijn, is kan niet in die boeken functioneren. Je moet er ja, omgaan met gaan die computer laten dan is er hebben die is zitten dan moet ik. Let daar is. Ja, maar kom op, man, zet prijs op die man. Renata! Kijk, Joumans, kijk maar hoe man heen! Nice, Grammy! Ja, maar! Kijk man, hier is Joumans! Wat wil je jou hier aangaan?
rustig, hè? Die man... Ja. Amper. Het is hastig, het wel. Ga daar, boy! Dat is hij, die! Goed, man. Is goed. Waar zijn we nu zo altijd komen kijken? Dat is niet vandaag. Ga nog blijven, Nielman! Hij zei ook, jongen! Terug! Op je lijn! Just... Coach, I got the baby for. I got the baby for. I got the baby. Ja, werk goed. Welkom, welkom, no boys!
Wat klein man ook. Die sif is een 8 miljoen moeilijk om sif. Hij is serieus. Ik kan niet wachten tot hij aankomt. Nou klein man aan de sif. Zo, waar je niet spelen, speel je niet. Ik zie de meeste spelen niet meer spelen, maar ik speel niet meer. Als hij komt toch, dan moet je je moest een plaats ouder te pakken. Oh ja, maar allemaal gaan deel met Rosalba. Rosalba gaat niks meer. Maar dat is een probleem van hem. Dat kan niet uit die punten. Maar voor United toch, eigenlijk betekent dat zo. Maar ja, dat is een verschil. En alleen dan ook 4 doen. Maar die begonnen ze weer. Het probleem is een hele soms ook een beetje gekleuren. Ik kan niet zo spelen. Ik wil niet zeggen dat ik het niet wil kijken. Maar zelf is het niet. Wat anders doen. Ik dacht dat ik niet jaren niet jaren geleden 10 aardepaardjes kon zien. En die moest toch staan. Maar die hebben er zin in staan. Dus dan met als we die spelers zouden imagine wat de bomspan kan doen. Die hoeven eens meer te gaan spelen. Die dan alles aan. Maar zie je maar niet dat de pool van Taka is een beetje. Dat kan niet meer. Zonder dat niet allemaal in wie wat ze deze plan doen. Is het ook wel zo? Dit is waanzinnig. En je werkt. Maar je gaat het ons niet eens. Direct, strike direct. Strike boy. Side ball, side. Ja, wil ik. Val terug. Gaan staan. Draai om, boys, draai om. Kom boys, laat de kom. Kom erin. Die vorige tijd Stok weer Eagles. De sponsors gaan niet heel goed. Er is een goede mens aan de
Lei toe, lei toe! Kom, net weg! No. Kom boys, je moet hem afvallen niet. Goed. Kom. Boy, die man is offside. Kom boys, hold the pressure. Hold the pressure. Ja, we gaan het doen. Afkom jong. Nee, kwam, we gaan zijn Hij gaat als nieuws voor die spelen. Dat spelen we. Zo je wel meestal. Dat maakt niet uit. Maar er gaat gewoon niet als een top is. Maar ik kan talent En dan kopje ons een volle. ja. Toen is gegaan. Ja, ik weet dat. Ik weet niet van Moskou had 45 spelers plus. No! Lekker PJ! Lekker PJ! Yes! Chaser! Nog! Ja, Skopje jij op. Nee. Let's do scary. Yeah, I know. Afrika! Relax! Dames en heren, as jy nog nie hier is nie, ek is hier. Jump!
Een goede aanwet gehad deur Granny en Greg in Londen. Ongelukkig is die bal daar in die hande van Harlequins, die val aan die kwart-gebied uit. Nou baie goeie stormloopers kyk aan die rooi en wissel. Maar hy het die kwart om, hoe sit die daar vir die 14 die van elkaar aan. En die bal die is weg. Hy is al 3 dae gedruk deur Harlequins. En hy sê, coach 3, amper soos in die van die hulle doelijn af tot hy die staan sy doelijn. Baie goeie aanwerk daar deur die Als je niet wil vazen, niet passen. Maar pas. Dan moet je dat niet doen. Volgende. As ons zekerheid dat die bal oor is of die bal mis is. Een wens mis, ander wens oor. Die bal die oorskop is mis. Goeie aan die kant lê daar van die eier aan die ander kant. Die bal is mis. Die bal is misgeskop. Is uitgewys, die bal is misgeskop. Steinsrechter die gaan verduidelik en sê met die kaptein, die bal is mis. Die punt bly, die bal is mis, al twee het bevestig, die bal is nou mis. De Denzel die skop die bal lekker hoog, diep, daar in die hande, daar van die kopstige man, die word grond toe, nummer 6, die word grond toe gevat. Harlequins, die gaan weer by aanval, die bal val los daar. Steinsrechter die speel voordeel betek of Londen daar die 3 gaan druk, maar dit gebeur nie en Steinsrechter kom terug daar vir 'n skrum. Eagles Stars die het skrum daar die kwartgebied van Harlequins. Ons kyk wat gaat hulle maak, ek weet enetjie. Dis nou die generaal, die sit die bal in, Harlequins die is een goeie aanvals, vaskop daar. Iemand besluit, hy gaan. Nummer 17 die. Nummer 15 die lê na die teken, en die op sy speler, nummer 14. Sê jy pak, ek wil gaan speel, jy kan maar lê. Nummer 10 vir baie goeie, die vaar daar na die hak in die center toe. Kan die buiten sê dat die val hard aan. Hy sien die gaat, kyk wat kan hy maak. Hy gee die bal in. Scheidsrechter, die sê wacht. Scheidsrechter sê wacht. Scheidsrechter sê die wacht. Ek het wel wat ek hier na toe kyk. Ja, die het gestrekt. Is de trap?
Die scheidsrechter die sê die drie die staan, gee die drie daar aan die ander kant vir Harlequins, tweede span. Binnen te terug. Dit is gemaakt voor foutbasis zo met Scheidsrechter sê die veelkaart gaan kom na die sport. Die skop die sal voor. En hierdie keer is die klaar omhoog. Die skopper die slaap met die skop daar uit die hoek uit. Dit bring die telling. Ieder staat, die sal afskop. Maar plaatsbang wat gemaakt wordt. Hij is kwaga man. De andere van Eagle Stars op die 10-3 daarvan. Harlequins. Michael Wayne die zich komt, wordt daar goed grote gepakt. Rijdt de telefoon op. Hij heeft 2 punten. Kom in nek, kom in nek! Kom Pieter, Pieter, wat En doe dan je? heeft de bal in de hand. Dit is zo, verlengd. Dit is die bal voor het land gekocht. Die speler die als een kan. Dus een strafschop daarachter. Zit de Eagle Stars. Dit is nog vinnig is op die uit. Zodat die wedstrijd kan voortgaan. Let's work, boys! Let's work! BJ! Let BJ! Ja, nee, daar is net 15 spelers op. Maar zelfs zullen we ook. Het lijkt me dit is bij. Harlequins die spat die bal af. Harlequins valt weer eens aan de haai in het kwart gebied. Zonder hier maken bij een goede tikken daar. Niet te zien. Hij zet het niet op voordeel van Harlequins. Harlequins is kort die kant aan. Daarvoor die op spetsie, maar die scheidsrechter die zegt in het voordeel gespeeld van Harlequins. That's BB! Dus bal op de bal. Ik zeg niet, dat is niet goed.
Red People wil die bal, die skeidsrechter die heeft woordeel gespeeld vir die hoofdpad. Ja, maar die flits van Kis maar die van Wag. Die vlagman die sê, dis gereed, ek wil 'n bietjie met jou gesels. So bietjie duidelikheid kry oor iets. Die vlagman die gaan op die veld. Ja, moet so dis. Skeidsregter sê, vlagman sê, hier iewers in die kwartgebied ietsie plaasgevind. Die vlagman die sê, ek het iemand gesien. Netjies. Vlagman het iemand gesien. Vlagman sê, pulling back. Only people are Nice Kwaka! ja, goed, daar. Ja. Hij is net veel Williams woordeel. Lekker, Rob Romney win. Denk ik, ja, had zo van. 4 maanden gaat hij nog gehoord. DJ vat een gaatje aan, hij is lekker terecht. Ongelukkig voor hem, weet die bal voor hem is. Hij is weg, zo. Speel! Nou speel ons! Speel, Jess, bal! 10 terug. Dat was niet 10, die gaan 10 terug. En hulle staan nog steeds 5. Speel, man, hulle staan, man! En die ander daar was. Medic. Die staat, die gaan nog steeds hard vorentoe. Medic is iemand in de verkeerde kant van die laaggeval. Steeds gesê, hier die bal is beskikbaar, haal die bal uit. En dan word het eens Grendel vir die bal vir. Grendel, maar Grendel gelukkig diep omhoog die bal. Kan nie die bal nie. Haarlekoos, die is nou aan hulle gebied en hulle speel weer. Haarlekoos baie bekend om gebied te speel. Lofkakels in die gaatjie. Hy kom wel lekker diep. Miskien dat my PJ met die bal. Hy het verboord vir aan sy rechterkant. Hy het die opmaak vir die bal verboord vir. Sander is diep op die Hendrik sê, ek dink, strafskop daar vir Seton Nieuwestad. Duidelijke goal as you can't play the night. Die nummer 9 die speel. Londo, Michael Wayne sê, Leroy, die is. Hy let daar. Leroy sê, hy is nog recht, maar die kaptein Kout sê, hy kan maar afkom. Daar is een moeilijke plaatsvervanger vir hom op die veld. Coach Jonna. Die mag met hom rust. Maar dan maak oop mans, kyk, hulle staan op mekaar, ons is binnen genoeg. Coach Jonna, hy kan maar afkom. Coach Jonna, hy is vervang. Bring hom, help hom. En nog een plaatsvervanger, Hendon, die gaan ook op die veld op. Leroy verlaat die veld voor ook Hendon. Kom eens kyk wat maak Eagles met hierdie strafskop. Daar word geskree, die bal is binne, maar lyk op my huis buite. Veteran Zeynep die kry ons 'n klapjie aan die bol is nie aan wat Denzel hou as jy vir trek word goed gepak. Bal is beskikbaar vir Eagles Chesko die al uit gee vir Michael Wayne hardloop met 'n man op. Die man is af. Dis reg, hard op 'n plek. Hy lê nog hier. Het jy nog geheitie? Michael Wayne kry die bal. Hy verloor die bal vir 'n nep. Hy gee so 'n sokkerstoppie daar nadat die bal verloor is. Ongelukkig is die bal eers verloor. Toe gee hy die skoppie.
inderdaad, voor Hallekoens is goed helemaal de bal. Hij wordt ingezet. Skrum is dit keer een beetje meer naar Edelstaatse kant toe. Edelstaat die domineert, die Skrum die kan vastkop. Maskentje speelt voordeel, bal wordt aangepaast naar Godfrey. Godfrey is dus wat klein schopje. Jen voordeel is, deze hebben komt terug. Get die ball, boys! Deze hebben komt, kom ons gaan, Jen komt terug. Jen voordeel op de Edelstaat naar die Skrum. Bal gedomineerd toe. Wat is die lijst, man? Gaan eens! Speler nummer 5 te gaan door voor 1. Hier voor 1. Michael Wayne heeft 3 dagen gestappen. Die goed is op beide van de twee. Bal die naar de kant krijgt Michael Wayne tot het keer. Eindelijk is het niet. Jellison kan. Jellison kan. Jesco doet het vanaf. Jesco zien dat rijtje. Houd door. Maar Brian. Onbestembaar. Michael Wayne die goed steeds aangespeeld voordeel. Hier eens wacht wat daar op het Denzels. Lijnsrechter zei, kom iemand hier, hij zegt en af te veel. Veel fouten daar, die herhalen ons daar op hulle 5 3. Ja, dat boys, jullie staan er zo ver. Kom ver. Michael Wayne die pat die bal in, hij pat veel ver, baie goed bal in. Kort iemand op die schouder. Met Denzels gaat aan, hij besluit, hij gaan zelf. Met Denzels in die gaatje, hij vat die gaatje. Tegen die 3 is gedrukt zo links van die linker rechtopbal. Scheidsrechter sê die staan. Ik heb nog weggekeken als die bal doorgeschopt. Ik heb nog niet zo opgekeken als die bal doorgeschopt. Ik neem aan die telling die van jou mooi aansteekt. Ik zit op 13. Ladies and gentlemen, someday things will work out for my good. Pauwbrug is diep afgestopt en lekker liggen en die bal vangen. Hij vangen. Hij telt spoed op. De secundaire vorm krijgen. Hij krijgt dat watergelost is. Jesco schiet de bal van Godfrey. Godfrey gaat aanvallen. Hij valt behoorlijk aan. Jesco aan zijn kwart nog. De scheidsrechter zegt raakt is de bal, de release. En de bal wordt aangevoerd te verstoppen. Kom boys! Wat een win dienst maakt. Zie je die bal gaan naar Jesco toe. Oh, Dat is man! bal is daar. Zanger heeft die bal gehouden. Halen ons die bal aan. Halen ons die bal behoorlijk aan. En enige areas aan die vlakte. Hij die gaan ook. Die met die bal daar gespeeld. Alle mannen van Kwaggen. Kwaggas, die gaatje, de 2 mannen, die proberen gewoon te brengen. En gaan gewoon toe zo laat. 3 minuten zo. Dus nog die bal daar voor Trek. Trek had die hard daar in de mannen. Remy wordt weer die bal van.
Hij is er niet uit. Hij wordt daar in aanval van Godfrey ziet dat het Denzel over het Denzel weer van Godfrey valt aan, hij houdt, maakt het weg, hij Denzel, als hij zijn linkerkant is, bouw daar zo'n vloer voor Cornelius, die bal moest er van voren toe, de bal is dus daar, verhalen moet die kant aan, leg je zo'n skoppie, dit is wat hij zegt, het bal valt achter toe. Kijk wat we trainen met die bal, Brendan details spoeder, Brendan kwam af. Brendan hou nog steeds vast. Brendan daar gestopt, niet terug in de keuren. Zo gaan we nu. Brendan had weer de kopie, Sabine door heel erg heeft het heel gemaakt. Die wordt goed bak. Wat met de agentie daar van Michael Wink, die speelde niet die bal niet. Die bal voeren te verloren. Kom boys, man! Kom aan, Daniel! Check hem op, boys, man! Daniel is nog niet klaar niet! Kijk, zet er nog, kom, boys, man! Nog een draai! Goed scrum, boys! Goed scrum! Middenstand niet direct. Ja, met de Grenkie. Zet de middenstand door hier, die scrum van hier. Hou een speel! Jesus! Intreffend, die speelt weer voordeel voor Eagle Stars. Lijkt nou al Rochvat. Die blaas op zijn plekje, geen voordeel niet, altijd niet mee. Kijk, die speler moet alsjeblieft net niet. Kijk! Mannen, kijk! Daniel! Oh, dat 16 minuten om die kant zo weg! Net 16 minuten! 16 ballen toch op! Ballen toe! Bij je tijd nog! Helemaal zeker vallen. Dames en heren, Eagle Stars die van aan het bal geraakt is. Voor Brendan probeert. De bal is daar beschikbaar. Ali, die gaan voeren toe. Mooie aanval hiervan. Zet het Eagle Stars probeert te verhalen voor het ballen van het Denzel. Wat Denzel houdt. De beslissing maakt het voor het bal aan. Het is 3 onder die ballen. Bal goed. En de raadstap halen van Denzel. Die pakt de graaf aan. Zal ik het doen, boys, man! Onder die ballen. Die tempo 3, tempo. Kom eens weg, dames en heren. Als die op de reis het telefoon aan, en dat zal moet komen. Ik denk, Christel wil met een avond aan, naar terug. Cried in the dark, but I understood. Sweet the journey of life is a heavy road, barefoot I carry hope. And I'm
Die speelkaart hier is weer op die veld, dit maak die getalle weer gelijk. Haarlik Koorts op nou weer 15 man op die veld. Hulle betree die paas. Dit is daar nie. Die manne die speel baie intelligente rugby, die Weskaapse manne. Die manne 3 kan aanlaat, nie voor keer Brengens in die grond te bevat. Die speel dat maak net. En daar van druk die nummer 15 aan die hoekie. Die nummer 15 van Haarlik Koorts, die van wat daar in die hoekie. En die zie je man op de boven nog gaan leren. Laat op de boel, laat die puntje maar komen hierop. Dat is wie zit. Los die, aan die lappen. Dames en heren, ons sê hallo daar vir Carlo Krieger. Hy is ook hier op die veld teen ons en hy waai daar vir ons. Ons is bly om hom te sien. En langsaam om sien ek, dit is sy vrou. Die wonderlike Charisma Krieger. Of is hy dat brein op die seker die Carlo. Ons bly om julle te sien. Die nummer 12, die is een wapperige skoppietjie. Hy sê ek waar in die... Boys, kom man, as net 9 punte. As net 9. Laat ons reg maak, Ali. As er maar net 3 minute oor is. Hey, hulle is nie goed as hulle nie. Kom joh. 3 minute oor, Eagles Stars. 3 minute. Ik heb gewoon een Mikey wat ik steeds maar hij steekt rustig mannen. Ja. Bal word daar aangeslaan deur nummer 15. Maar dan nou, wat is klaar? Moet scoren, Panzer! As long is Michael Wayne. Ja, dit is inderdaad so. Is bevestig. 3 minute oor van hierdie wedstryd. Mijn bikeje wat ik aan heb, en ik word. En dames en heren, hierna sal dit wees Eagles Pass Setsu se aanspan, die sal speel teen Haarlik Koorts se aanspan. Ons noem hierdie kompetisie die Challenger Cup kompetisie. En Haarlik Koorts die maak stelling in die kleedkamer uit. Die staan hulle man in die skrim. Alles mooi uitgaan met 6 of 7 Denzel sien vir Andre. Hy skiep hy gee nog klein skoppietjie. Bal die hoop in die hande van Haarlik Koorts se treffer. En hy is weg. Amper die bal was onderskep. En Haarlik Koorts trek die op, hy beweeg vorentoe. Hier ondersteuning. Ons is beskikbaar in die hande daar van Remy. Die man weet hoe volgende daar toe. Oh, die bal is daar gerip daar in die tackle. Skens hy die speel voordeel vir Haarlik Koorts. Die skronskakel die doen so battle wikkelgoedjies. Hou die balletjie. Haarlik Koorts die gaan beslis aanval hier van die duel. Albert daar sien vir die hier. Hy is op sy plek. Hy het dit gemaak. Hy het hier maar die bal terug toe. Dit is ongelukkig 50 skoppie. Hy het sy 50 skoppie bal in die kwart gebied. Van Eagles Stars. Kyk nou, dit is genoeg. Die telling die bly op 29-20. Baie goeie wedstryd daar. Hoë tempo rugby.